Alright. Is het publiek er klaar voor, vraagt de voorzitter? Nee, het publiek is niet klaar. Is het publiek er klaar voor? Laat zien. Jongen. De Queen Zomercarnaval 2024 is geworden... Jij gaat winnen op je eigen manier. Of het nou met een kroon is of zonder, je bent al een winnaar. Je bent al een winnaar. Mwah!